Bijna 9 pond woog je. En mama maar pis om je door dat gaatje te krijgen. Oh. Mooi gezicht, hè? Kijk nou, Daniel, je kopje is er geluid. Oh. Ik vind het vies. Weet je dat het heel kinderachtig is om zoiets vies te vinden? Als mama straks een babytje krijgt, dan wil ze dat papa en jij erbij zijn. Het is niet alleen maar een babytje van mama, het is een babytje van ons alle drie. Ja. Maar het is echt geweldig hoor, ze slaat er helemaal door. Hier heb je nog. Ik stop om een uur of 8 in bed en dan blijft ze slapen tot 7 uur 's ochtends. Dat is toch ongelooflijk? Hé, hey, wie hebben we daar? Brinta. Ik moet zo uitkijken tegenwoordig. Die kleine, van Andrea bijvoorbeeld. Een week na de geboorte, helemaal onder de uitslag. Dag en nacht huilen. De dokter erbij. Allergisch, voor kattenharen. Ach, wat zielig. Voordat wij dan een hond of een kat beginnen, moet Katelijntje eerst maar wat ouder zijn. Ik zet hem maar even buiten, kom maar. Zo'n klein nieuw wezentje, daar moeten we allemaal heel voorzichtig mee zijn, Daniel. Dat is niet zoals Brinta die een duw kan geven als die in de weg loopt. Of Mr. Flash die in de hoek kan gooien. Oh shit. Nou ja, dat kan dus ook niet meer, hè, van die losse kleine dingetjes laten rondslingeren. Kleine babytjes, die stoppen alles in hun mond. Ga maar lekker slapen, knul. Ik ben mijn bal kwijt. Die zingt toch niet zo'n bal? Was hij al lek zeker? Ik zal hem maar laten liggen. Straks maak je de nachtbijter wakker. Normaal ligt hij de hele dag te slapen en komt hij pas naar boven als het helemaal donker is. Maar als hij zo'n lekker mals jongetje ziet, misschien dat hij dan wel eerder trek krijgt. Dat is een gevaarlijke gast hoor, die nachtbijter. Hé, hey, rare. Zo erg is dat toch niet van die voetbal? Weet je wat? Zeg maar tegen mama dat je een nieuwe van mij mag kopen. En misschien kom je onderweg Brinta tegen. Die zal ze onderhand wel uitgezworven zijn. Ja. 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 Ja, en bovendien, het wordt hier langzamerhand zo krap. Hij moet er echt uit, het joch. Wegwezen, diep in. Mama is het goed zat. Nee, niks. Niks aan de hand. Mama krijgt even een standje van beneden.
dood vlees, daar lok je hem niet mee, hoor. Het is een roofdier. Die eet alleen wat ze eerst zelf levend hebben verscheurd. Het is goed, lieve schat. Mama kan ook niet slapen. Schoppen en slaan. Net als jij toen. Meisjes die kloppen voorzichtig aan. En jongens die trappen meteen de deur in. Weet je, lieverd? Ik denk dat het zo weer is. Mama gaan helpen met het babytje. Daniel? Je had hem Max een flesje moeten zien geven. Natuurtalentje, precies zijn vader. Kijk, hij vertelt hem al hele verhalen. Als mama en papa slapen, dan kom ik je halen. Maar het moet eerst helemaal donker zijn. Dan pas komt hij boven water. En als je dan heel lief bent, mag hij mee naar zijn geheime god. Die is heel groot, met allemaal speelgoed. Allemaal voor jou.